Deze week hebben we weer een spiksplinternieuw 24trains.tv report. Nummer 20 alweer. Boordevol nieuws, want er zijn weer een hoop bijzondere ritten geweest en diverse evenementen. Dit weekend staat 24trains.tv natuurlijk op Eurospoor in Utrecht. En we doen zoveel mogelijk live verslag, wat je kunt volgen op onze Facebookpagina. Volgende week hebben we dan het verslag van Eurospoor online bij 24trains.tv. We pakken deze week in ieder geval groots uit. Zo hebben we een 1,5 uur durende exclusieve video van het AI Film Museum met de beelden van de spoorwegen in Nederland uit het begin van de vorige eeuw, 1910-1920. De beelden zijn uniek en waren niet eerder beschikbaar, maar wij hebben het voor je geregeld. Iets anders wat we hebben geregeld zijn de beelden van het Britse Filminstituut BFI. Deze week hebben we een video over de Britse APTE, de Advanced Passenger Train Experimental. Dit was de eerste kantelbaktrein van de Britten waarmee werd geëxperimenteerd en in de video kan je de ontwikkeling volgen. Up to 9 degrees of tilt on either side of the vertical can be used. The fact that the car body tilts affects its design, simply because it must stay within the loading gauge no matter what its attitude. On the test track, the POP train, drawn by a diesel locomotive and coupled to a laboratory car, began a series of proving runs at speeds from a crawl up to 100 miles per hour. The action of the tilt system could now be studied under operating conditions. APTE is, in every sense, an experimental train. As a result of test track and mainline running, it has been modified and developed. It runs smoothly and quietly at all speed. It is fast through curves. It compensates for cant deficiency. It is able to maintain very high average speeds on ordinary track. It has provided essential data for the design of prototype and production trains, advanced passenger trains, to raise the speed standards on the whole intercity network of British railways. Ook qua modelspoor pakken we enorm uit. 2 nieuwe afleveringen van de Britse serie Model Rail van Telerail bij 24trains.tv. Locomotives are controlled via 2-channel radio, equipment which is more familiar to aircraft than model boating pastimes. This evocative scene is very reminiscent of the old Great Western Station at Birmingham Snow Hill. Plaster castings, which can just be glimpsed through the window as the train passes. We hebben nog veel meer modelspoor deze week, om maar in het thema te blijven. Een nieuwe, prachtige aflevering van Een levendige Spoor 1-wereld met bewegende figuren en machines.
Werkelijk prachtig om te zien wat je kunt doen in deze koningsklasse van het modelspoor. Ook zijn er weer video's van Axel Hagel, waarin we prachtige Duitse modellen in de schaal 1/2 zien. Ook dit keer ontbreekt N-spoor niet. We hebben een aantal gave product reviews. We gaan nog even terug naar Groot-Brittannië. Daar heerst op dit moment een brandstofcrisis. Niks te maken met de Brexit natuurlijk. Maar daar is een oplossing voor, aldus David Howard, een modelspoorhobbyist uit Groot-Brittannië. Hoe? Dat zie je in een aflevering van het nieuwe seizoen van de serie Dave's Modelspoorbaan uit Engeland op 24trains.tv. Is het dan nog niet genoeg? Natuurlijk niet. Nooit genoeg. Daarom hebben we ook de nieuwste railhobby voor je. En dat allemaal voor maar €4,99. Word dus snel abonnee om van al deze mooie films en magazines te kunnen genieten. Stap in bij 24trains.tv.